We pakken het even op in de jaren 50. Weet je nog wanneer je voor het eerst op de veemerk kwamen? Ja, ik ben in 1950 in mei, was kwallenkamp van de Mulo. En toen ben ik dus veekoopman geworden, want hij wie veekoopman en boer. En dan moest dat maar worden. Dat zei ik helemaal niet zitten. Maar dan fijn mij hij in de markt daar. En de handel bij de boer op hier in te worden. En daar wordt kjellen kepen en wat skiep. En die moesten vrees naar de auto. De veerieder, het vee mij, nou de rest ieder maar mij. Ik weet naar schoon, ik kreeg 500 goenen van huis heid. En die win binnen 3 weken win die wat op. Toen zei een joutje in één keer wat centen, 300 euro goenen. En dan moest hij maar redden. En ik ga net weer hoeven te vregen. Dat weer een goed teken. Maar ja, wij winnen meer op de boerkeepje en op een merk, het vee, verkeer je on die mensen niet ervan winnen. De afnemers. En daar leer je dan wat we kennen. En als je er meer vreeg, dan krijg je het ermee. Dat heb ik wel geleerd. Dus je moet gaan afvregen. Maar je zei het eerst helemaal net zitten, die handel? Nee, helemaal niet. Nee. En waarom net? Ja, ik weet niet, het liep mij niks om oorzien spul om daar wat aan te winnen. Maar dan fijn het is op onderingen van uw heid, had ik het dan toch maar dien. Ja, want die zit ik in de handel? Die ziet, ja, en die giet deze in de grens en vreet snel oud. En zoals met u zeggen, want wij winnen wel boeren koopje, maar we winnen in wezen meer koopje op een merkkeepje en direct weer verkeepje. En zo, daar ben ik ook in voortgang. Kameraden vinden vanzelf collega's. Want dat is een merk. Je leert collega's kennen. Je moet het mij een oor door de tijd. En dan kun je een help. Dan kun je de ene mij wel leiden en de andere minder leiden. Maar bij het beste bij tussenviel, dan ga je mij terug. En zo heb ik een heel product geleerd van die al lang in de handel zitten. Van die jongens die met tol weer. Collega's in Winia bijvoorbeeld, die met tol weer wie die al koopman. Tolvier? Ja, die met tol weer al begon. Met knieën in de merk en je begint met knieën en met hen en dit en dat. Ja. Zo ben je begonnen met knieën en hen? Nee, ik kan niet. Nee, ik had later wel knieën gekocht. En ik nog hen, en dat weet me vaak niet. Maar ik had wel kjel en skiep, dat wie in wezen en op een merkkeepje en wij verkeepje. Want toen ging die nog een kjel, dat wie een kjel, als ze geboren waren en bolsjes, die gingen naar de merk daar. En die waren slachten. Dus grote slachtarijen is toen in de tijd van nog een kjel. Hoe lang heb je op die merk uiteindelijk omspaand? Nou, ik denk, ik kwam altijd in Ljouten in Grijs. Ja. En het was mooi beter. En ja, hij niet rieden voor hen. Toen ik daar nog net wie, toen rieden dus hij niet op een fiets, maar later rieden ze voor mij hoor. Maar toen ik ben toen jongetje hier, toen ik zo gauw mogelijk het rijbewijs hadden. En een auto had dus hij gekocht. En mij dan. Maar ja, wie hij zijn auto. En daar ried ik wie chauffeur. Dus we rieden naar Ljouten. En dan ried er ook wel eens oordekopen in mij. De grens zitten we altijd vol. Dan ried hij mij en verste mensen rieden mij in de grens daar. Ja. Nou zijn je krijgt van, ik zei het eerst helemaal net zitten. Je zei het eerst helemaal net zitten. Toch ga je de 50 hier omspaat. Ja. Hoe komt dat dan zo? Ja, dat is een groeiproces. Je komt in aanraking en vanzelf, het is mooi als je erom winnen, hè. En wat net weet wat verlies is, die weet ik geen koopman. Je moet ik weten wat verlies is. Ja, hier. Oké, waar ik begin. Zo, dit is van het 100.000ste nuchteren keel. Oh ja, ik is mooi dat. Nou, en dus hier sto in de zuur. Ja. Ja. Deze die vreet ik in jou, die Jan onder water. Deze. Die. En die komt uit Grijsland. Dat is mijn vak. Boom. Ja, je ziet het vooral in de boom? Ja. Nou, nee, dit weet wel zo wat in, hè? Ja. En dan maar even een slokje bij, hè? Een glasje bier.